In de wittenskip dat Volendam vreed woen had, is de opdracht van Cambuur op voorhand duidelijk. Alleen nog een overwinning is genoeg als je de titel haast wist naar Volendam. El Macrini op het middenveld tussen Treiman van de Graafschap levert hem in bij Van Ewijk. De handige dribbelaar aan de kant van de Graafschap. En dan gaat hij onderuit. Is dit een strafschop? Schiedsjochter van de Kerkhof jouwt hem net. En daar had Cambuur geluk. Maar het is een overtreding van El Macrini. En Pieter Hustra, de Friese coach van de Graafschap, is poer razend lullig. Jansen. Van der Laan kopt de bal naar Varren. Die shit terug. En dan is Martijn Barto alert. De eerste mogelijkheid voor Cambuur, maar op de voeten van Joost Terrel. Hoekskop van Tigadouini. Graafschap werkt de bal voort, maar dan Oebele Skokker. Op een einde paas naar Tigadouini. Waar zit er van de goal? Onder oren Martijn Barto. Die komt bij de eerste peel en het is 1-0. Hij stekt de voet uit en via de binnenkant van de peel zet hij de Jouters op een 1-0 vastsprong. Hij scoorde al in Os en Dordrecht en nu dochter het op een eindje in de Graafschap. De Graafschap is knap uit de kleedkamer gegaan. Awassar naar Massop. De Doetinchemmers op jacht naar de liekmaker, maar Massop. Het schot gaat over de goal van Leonard Nienhuis. Awassar. Speelt de bal aan Dijkstra. In één keer de Gypte naar Martijn Barto. Die is van der Meulen de baas. En dan het schot. Git Varlons. Massop. Nou, van der Meulen. De doortroef terug Tigadouini. En dan Skokker in één keer terug naar Martijn Barto. Dit moet het 2-0 worden. Maar hij stuit op Joost Terrel. En daar baalt ervan. Enorme kans voor Martijn Barto. Particek. Kopt de bal erin. Bakens zal het voort. Nog een keer Particek. Druk nou van de Graafschap. En El Hasnoui. Maar het schot. Verrassend uit de draai. Jansen. Romte aan de linkerkant. Bij de Veluwe. Die wordt voend terug Awassar. Facet, tweede peel van Ewijk. En dan voor de goal Particek. En het is 1-1. Je vielen het onkomen. En de liekmakker die valt ek. Particek, de invaller, maakt het hem op onjaan van Ewijk. En dan gaat het publiek in Doetinchem erachter staan. Ze willen meer. De Graafschap op jacht naar de vastsprong. Maar Soufiane El Hasnoui die bakens voortzet. Facet bij Particek, omhaal leert het. Dan van Ewijk maar de punter in de hand van Leonard Nienhuis. Satrunt de Graafschap aan. Breinburg. De Veluwe, waarom? Nou, Van der Meulen, die liet hem uitroeven. Terug de Leeuw, knap werk. En dan de vrijheid van Martijn Barto. Wordt dit aan de beslissing? Jawel, Martijn Barto. No bloed, hij wel cool. En hij zet Cambuur op een 2-1 vastsprong. Jeder in de wedstrijd mist hij dus een grote kans. Maar nu scoot hij de bal keurig onder Joost Terrel terug. En dan is er nog 2 minuten te spelen. En had Cambuur de vastsprong te pakken. Bij de Graafschap alles naar Varenta. En dan ontstaat er Romte voor Cambuur. Maar de rappe Hiwat. Die wordt voend terug Tim Bakens. Hij is van der Meulen de baas. En dan om de keeper heen en de goal is leeg. Maar vies te slap in sketten terug Hiwat. Blessuretijd intussen. Hoe lang wordt het nog? El Macrini, maar de overtreding. Maar weer geen strafschop. Daar komt Cambuur op een ei heel goed waai. En de frustratie bij Pieter Hustra die de bal voortskopt. En dat accepteert de scheidsrechter net. En hij stuurt Hustra naar de tribune. Maar het zal Cambuur een vastwijzen. Het feestje wordt vierd. Blijdschap en ontlading bij Henk de Jong. De spelers danken het mooiruizige publiek. Want Cambuur wint met 2-1 van de Graafschap en docht volslaan mooi voor de titel.